Dag in de Keukenhof. Hey everyone, if you enjoy our content, consider supporting us with a super thanks. Just hit the super thanks button below. Your small contribution makes our day better. Thanks a lot. Dag in de Keukenhof. Het is april. De zon schijnt. De familie Jansen gaat naar de Keukenhof. De Keukenhof is een grote tuin in Nederland. De tuin is heel mooi in de lente. Dan bloeien de tulpen. Wat is de Keukenhof? De Keukenhof, ook wel de tuin van Europa genoemd, is een van de grootste bloementuinen ter wereld. Het park ligt in Lisse en beslaat een gebied van 32 hectare. Elk jaar bloeien er ongeveer 7 miljoen bloemen, waaronder tulpen, hyacinten, narcissen en meer. De Keukenhof is alleen open van half maart tot half mei, wanneer de bloemen op hun mooist zijn. Reis. De familie Jansen woont in Amsterdam. Ze gaan met de auto naar de Keukenhof. Vader rijdt de auto. Moeder zit naast hem. De kinderen, Lisa en Tom, zitten achterin. Ze zijn blij. Ze zingen liedjes in de auto. Lisa zingt een liedje over bloemen. Tom zingt een liedje over de zon. Ze lachen en hebben plezier. Aankomst. Na een uur rijden komen ze aan bij de Keukenhof. Ze parkeren de auto en lopen naar de ingang. Bij de ingang kopen ze kaartjes. Ze zien veel mensen. Iedereen wil de bloemen zien. Lisa en Tom kijken rond. Ze zien mensen uit verschillende landen. Ze horen mensen praten in verschillende talen. Het is heel interessant. Tuin. De Keukenhof is heel groot. Het is 32 hectare groot. Dat is heel veel. Er zijn veel bloemen. Ze zien tulpen, narcissen, krokussen en hyacinten. De bloemen hebben veel kleuren: rood, geel, blauw en wit. Het is heel mooi. Lisa en Tom rennen door de tuin. Ze willen alle bloemen zien. Vader en moeder lopen rustig. Ze genieten van de mooie bloemen. Paviljoens. In de Keukenhof zijn ook paviljoens. In de paviljoens zijn bloemententoonstellingen. De familie Jansen gaat naar een paviljoen. Ze zien mooie bloemstukken. Lisa en Tom vinden het leuk. Ze maken foto's van de bloemen. Vader leest informatie over de bloemen. Hij leert veel nieuwe dingen. Moeder kijkt naar de bloemstukken. Ze vindt ze heel mooi. Lunchtijd. Na een tijdje krijgen ze honger. Ze gaan naar een café in de tuin. Ze eten broodjes en drinken sap. Ze zitten buiten. Het is lekker weer. Ze praten over de bloemen. Lisa eet een broodje kaas. Tom drinkt appelsap. Vader en moeder drinken koffie. Ze praten over de mooie bloemen. Ze zijn blij dat ze hier zijn. Meer bloemen. Na de lunch lopen ze verder. Ze zien nog meer bloemen. Ze leren over de bloemen. In de Keukenhof bloeien elk jaar 7 miljoen bloemen. Dat is heel veel. De bloemen komen uit bollen.
De bollen worden in de herfst geplant. Lisa en Tom vinden het interessant. Ze leren veel nieuwe dingen. Vader en moeder vinden het ook leuk. Thema. Elk jaar heeft de Keukenhof een thema. Dit jaar is het thema dromen. De bloemen zijn in mooie patronen geplant. Het lijkt op een droom. De familie Jansen vindt het prachtig. Lisa en Tom rennen door de tuin. Ze willen alle bloemen zien. Vader en moeder lopen rustig. Ze genieten van de mooie bloemen. Einde van de dag. Aan het einde van de dag zijn ze moe. Ze lopen terug naar de auto. Ze rijden naar huis. In de auto praten ze over de mooie dag. Ze willen volgend jaar weer naar de Keukenhof. De Keukenhof is een mooie plek. Het is leuk voor de hele familie. Iedereen geniet van de bloemen. Het is een dag om nooit te vergeten.